We hebben net naar mijn werk gekeken en daarin zie je duidelijk een relatie tussen de natuur en de mens, of de natuur in de mens, waar ik met mijn werk vragen over stel. En ik heb de volgende opdracht voor jullie. Wat ik graag zou willen is dat je een korte film maakt waarbij je een plant of een dier bij jou thuis als uitgangspunt neemt. Dus probeer te bedenken hoe het is voor een parkiet om in een kooi te zitten. En dat je dus bijvoorbeeld vanuit het oogpunt van die parkiet de omgeving laat zien. Hoe verhoudt die parkiet zich met de omgeving? En daarvoor kun je bijvoorbeeld je mobiele telefoon of een camera gebruiken. Dus mijn opdracht is proberen een korte film te maken waarin dat contrast tussen die omgeving en dat dier of die plant duidelijk wordt. Veel succes!